Dit is de goede kamer. Het ziet er nu helemaal opgepoetst uit. Wie voor die aantroffen waar de plafond wordt goed gevallen, de balklok rood, die houten balken die liggen worden helemaal ingerood. Sting in de stutten. Unique selling point van deze ruimte was de wandschilderij. Die ging eigenlijk rondom, maar de buitenmuren die waren door vocht helemaal aangetast.
Heel erg welkom iedereen, alle betrokkenen bij de Grathemermolen. Ik denk een hele bijzondere plek in het dorp. Om zo'n project te doen heb je natuurlijk ook een goede voorbereiding nodig. Het begint voor ons vaak bij bouwhistorisch onderzoek. Wat is dat nou voor pand? Wat weten we ervan? Wat zit er in de archieven? Leuk om alle groene shirtjes te zien van alle vrijwillige molenaars. Ja, die hebben een zware tijd gehad. Want ja, je wil in de molen bezig zijn en dan kun je er een tijdje niks doen. Nou, nu kunnen jullie weer volledig los. Het molenhuis zelf hebben we uiteindelijk gekozen voor een functie als vakantiewoning. Het is voor ons als provincie enorm belangrijk dat onze geschiedenis, ons verleden wordt uitgedragen en dat mensen daarvan kunnen genieten, maar er ook kennis van kunnen nemen. En ik wens jullie een fantastische dag en geniet van het prachtige pand. Bij ons steunpunt landschapsbeheer was er iemand die had een appelras ontdekt. Die heette de Renette van Graten. Echt origineel bij dit dorp, aan dit dorp verbonden appelras. En wel superleuk dat jullie ook een kijkje kunnen nemen in de kunstenexpositie. Allemaal kunstenaars hier uit het dorp. En je ziet eigenlijk gelijk hoe mooi die kunstwerken tot z'n recht komen als ze gewoon op een kale muur hangen.